las het deze week op het internet. Niet dat ik het wou. En normaal geloof ik niks van het internet. Maar ik dacht aan jou. 5 signalen om te achterhalen dat het halve liefde is. Nu kan ik niet ontkennen dat ik twijfels heb als je naast me ligt. Want elke keer dat ik je vraag wat je wil van mij, zeg je niks meer, je laat het open. Het is erop of eronder, nu of nooit. We hebben zoveel tijd weggegooid. Is het beter hier of beter dat je gaat? Het is erop of eronder, de hoogste tijd. Wie ben ik voor jou, wie ben jij voor mij? Is het beter hier of beter dat je gaat? Alles wat ik had heb ik ingezet, omdat ik het wou. Maar volgens dat artikel op het internet is het nu aan jou. Met andere woorden, ik weet wat ik hoorde en jij weet wat je zei. Dus kom nu niet vertellen dat je twijfels hebt als je denkt aan mij. Want elke keer dat ik je vraag wat je wil van mij, zeg je niks meer, je laat het open. Het is erop of eronder, nu of nooit. We hebben zoveel tijd al weggegooid. Is het beter hier of beter dat je gaat? Het is erop of eronder, de hoogste tijd. Wie ben ik voor jou, wie ben jij voor mij? Is het beter hier of beter dat je gaat? Geef mij alles of niks, alles of niks, ja, alles of niks. En geef mij alles of niks, alles of niks, oh. En geef mij alles of niks, alles of niks, ja, alles of niks. En geef mij alles of niks. Het is erop of eronder, nu of nooit. We hebben zoveel tijd al weggegooid. Is het beter hier of beter dat je gaat?